Hout-video. Vertel eens in een paar zinnen, wat doet jouw bedrijf? Dit is een videoproductiebedrijf en we maken video's, dat zijn commercials, promo's, aftermovies, eigenlijk het hele spectrum. Voor bedrijven en organisaties. Okay. Hoe is het begonnen? Zelf opgestart? Ja, zelf opgestart. En het is eigenlijk begonnen omdat ik in de televisiewereld terecht kwam. Ik vond het interessant en ik ben toen een opleiding daarin gaan volgen. En toen bij televisie gewerkt eerst. Maar ik zag in die periode, en dat is zo'n 6, 7 jaar geleden, zag ik zo dat internet opkomen. Ja. En zag je daar ook toen al steeds meer video verschijnen. Ja. En toen dacht ik van, hey, dit is misschien wel een sector die zich alleen maar gaat ontwikkelen en groter zal worden. Ja. En als ik daarop inspeel, dan zou dat wel eens een succes kunnen worden. Ja. En dat is zo gebleken. Want... Ja, tot nu toe niks te klagen. Want je ziet dat die markt nog steeds aan het groeien is. Ja. En de afgelopen 3 jaar nog wel meer dan ooit. Ja. En ik denk dat het de komende jaren nog wel zo zal doorgaan. Dus het einde is nog lang niet in zicht, nee. Want het is niet dat je je daar specifiek op richt, maar op dit moment doe je meer videoproducties voor online dan televisie eigenlijk. Maar het kan beide. Ja, ik ben ook wel met de insteek begonnen van we maken korte video's. Dus niet video's of een aflevering van 30 minuten of een promo van 40 minuten of een bedrijfsvideo, hoe je dat vroeger wel eens zag. Maar ik dacht, ja, het moet kort en krachtig. Ja. En dat werkt vooral ook online. Maar je ziet dat die vraag eigenlijk alleen nog maar daar is voor kort en krachtig video en inderdaad vaak online ingezet wordt. Ja. Ja. Pakt video mensen meer in dan een foto? Of is het gewoon niet met elkaar te vergelijken? Of, als een foto al meer zegt dan 1000 woorden, dan een video, daar kun je echt heel veel in kwijt. Hè? Dus namelijk niet alleen het plaatje wat je met foto hebt, en foto is een schitterend medium, maar met video heb je dus en dat plaatje en je hebt de muziek erbij en je kunt nog iets erbij vertellen. In een voice-over of een tekst of een interview zoals we nu doen. Ja. Dus je kunt daar nog meer in kwijt, nog meer emotie in kwijt en nog meer je verhaal in vertellen. Ja. En ja, dat kan zelfs heel kort en krachtig. In 2 minuten kun je al je hele sfeer van je bedrijf of van een evenement of iets dergelijks weergeven. Ja. Hoeveel jaar geleden ben je nu begonnen met houtvideo? 6 jaar geleden. 6 jaar geleden nu. Zie je op die 6 jaar tijd ook al op videogebied weer verandering? Ja, dat is ook absoluut het mooie van het vak, dat het zich super snel ontwikkelt. En ik weet niet of je social media een beetje in de gaten houdt, maar waarbij het eerst bijvoorbeeld taboe was om rechtop te filmen, hè? Ja. De vertical video syndrome noemden ze dat. Terwijl iedereen dat wel deed omdat je telefoon eenmaal zo in de hand ligt. Wordt er nu weer op ingespeeld door bijvoorbeeld een Instagram die ook zo rechtop filmt. Ja. En opeens mag dat dan weer. En dan moeten wij als videomakers dat ook maar adopteren van oké, het mag. En zelfs media of medium zoals Instagram speelt daarop in. Ja. Daar moeten wij dan ook weer iets mee. Door in plaats te roepen van dat moet andersom filmen. Ja. Moeten we daarin meegaan en kijken hoe we dan die content kunnen creëren, maar dan rechtop. Ja, dus je moet ook meer meedenken met je klant van wat is anno 2018 goed om aan je consument te laten zien. Misschien moet je die camera wel een kwartslag draaien en ook rechtop filmen. Ja. Om zo inderdaad op Instagram content te creëren en daarop in te spelen. Ja. Qua investeringen, qua apparatuur lijkt me dat ook wel pittig. In die zin dat een camera gaat niet 15 jaar lang mee. Nee, dan is de techniek al helemaal verouderd. Ja, maar dat maakt het ook wel heel leuk, omdat we telkens op zoek zijn naar hoe kunnen we verrassen. Hè? Want dat is voor mij een heel belangrijk doel. Van hoe kun je de kijker verrassen dat hij iets ziet wat hij nog niet gezien heeft. Of een verhaal natuurlijk, maar misschien ook een techniek die hij nog helemaal niet kent. En daardoor is het heel leuk om die nieuwe ontwikkelingen in de gaten te houden. En kijken, wat ga je aanschaffen? Ga je daar wel in mee of niet in mee? Of, dus heel handig. Heel slim om ergens de eerste mee te zijn, zodat je die techniek al in huis hebt. En daarmee je nog meer onderscheidt van een andere. Ja. Wat is het gaafste aan je werk? Waar krijg je die kick van? Is dat op play kunnen duwen om het hele ding te laten zien? Het leukste vind ik dat, tenminste aan het hele vak en sowieso het creatieve vak, is dat je iets creëert from scratch in ons geval. Er is niks en na een dag zwoegen of 2 dagen zwoegen, soms een week zwoegen, is daar een videoproduct dat hopelijk klopt van A tot Z. En waarbij dus iedereen dat zomaar heel laagdrempelig kan aanklikken en weet wat het bijvoorbeeld inhoudt. Als je een video maakt van 2 minuten, dat het in 2 minuten duidelijk is, daar gaat het over. En het mooie vind ik dus dat er niks is en dan is daar een video die voor iedereen toegankelijk is. Voor jou is het dan misschien net interessanter om hier in Zuid-Limburg of in Limburg te zitten dan in de Randstad waar je een van de 100 bedrijven bent of misschien wel 500 wat dit doen. Absoluut. Ja, dit is een hele interessante regio voor ons. Mede door wat je zegt, je hebt hier minder concurrenten.
Ja. En is het in de Randstad ook wel weer zo dat de vraag groter zal zijn. Dus misschien dat toch nog wel elkaar in balans brengt. Maar het is gewoon een heel mooie regio waar ook gewoon heel veel ondernomen wordt. Heel veel mooie bedrijven zitten, ook grote bedrijven. En soms wordt er wel eens vergeten wat hier nog allemaal in de buurt zit van grote bedrijven. Ja. En we zijn ook steeds meer in België en Duitsland actief. Ja. Niet altijd rechtstreeks via de bedrijven zelf daar, maar via bijvoorbeeld een communicatiebureau die daar weer tussen zit. En zo komen we nog eens ergens, ja. Liep je op je 10e al rond met een fototoestel in de hand of is dat eigenlijk pas later gekomen? Eigenlijk is dat later gekomen. Wel dat ik vroeger altijd tv keek en bijvoorbeeld het programma als Jackass, weet ik nog. Dat vond ik super cool om naar te kijken en dacht ik van, zoiets is toch super leuk om met vrienden te maken en de camera en dan gekke dingen doen. Ja. Dus daar is dat een beetje begonnen, want dat die stijl ook toen een beetje afweek van wat je normaal op tv zag. Ja. Dat heeft me wel ergens getriggerd. Ik wil niet zeggen geïnspireerd, maar wel getriggerd om iets met video te gaan doen. Nee, want je bent geen eigen YouTube-kanaal begonnen om zoiets te doen. 6 jaar tijd. Je staat er op dit moment wel met een team. Maar uiteindelijk, je hebt geen compagnon in de zaak of zo. Dus je staat er alleen voor. Ook al moeilijke momenten meegemaakt, moeilijke beslissingen. Ja, moeilijk. Ja, kijk, het heeft natuurlijk, de ene keer gaat het wat makkelijker en de andere keer is het wat moeilijker. Ja. Maar wat ik wel een puntje vond, is dat ik van eenmanszaak naar met personeel ging werken en dan mensen aannemen. Ja. Want kijk, het liep omdat de handtekening zichtbaar was. Ja. En de vraag is natuurlijk altijd, als je andere mensen erbij betrekt, of die dezelfde stijl en zo kunnen doorvoeren. Dus dat was wel even een dingetje, omdat je dan je eigen handtekening misschien verliest. Of in ieder geval, die moet je kunnen doorgeven. Hoeveel jaar heb je dat gedaan? Dus hoeveel jaar was je toen bezig, toen de eerste? 3 jaar. 3 jaar? Bezig, ja. Dus dat maar goed, dat heeft super goed uitgepakt. Want er zijn dus jongens, of in ieder geval, ik heb ze gevonden, medewerkers, die kunnen heel goed die handtekening niet namaken, maar die hebben dat ook in zich. Ja. En die hebben dezelfde stijl en ik weet niet of ze het overgenomen hebben of door mij hebben laten inspireren of toevallig de goede mensen hebben gevonden. Misschien een combinatie van die 3. Ja. Maar goed, die zetten dat perfect door. Dus daardoor zou je bijna niet meer het verschil kunnen zien of ik nu heb gefilmd of gemonteerd of een van mijn collega's. Nee, want het is een houtvideoproductie. Dus eigenlijk zou je niet meer helemaal mogen zien wie het is geweest. Precies. En het is zelfs zo dat ik steeds minder aan het filmen en het monteren ben. Ja, oké. Omdat gewoon de zaak moet draaien. En je hebt genoeg mailtjes en afspraken en zo. Dat je... Ja. Kijk, als je een montage gaat maken, wil je full focus een dag op die montage zitten. Ja. En dat zit er gewoon niet in, omdat constant gestoord wordt. Of dan we daar naartoe moet, daar naartoe moet. Oh, dus je ziet dat je werkzaamheden ook een beetje aan het verschuiven zijn. Verschuiven, absoluut, ja. Jullie doen ook heel veel evenementenvideo's. Zijn vaak weekenden, avonden. Ja. Hoe krijg je het geregeld om het huishouden thuis? Je bent vader, vrouw. Hoe regel je het? Ja, vind ik super lastig. Ja. Omdat ik ben altijd op zoek naar die balans, of niet altijd, maar sinds een paar jaar dat ik daar echt heel bewust mee bezig ben. En ik blijf dat lastig vinden, omdat je wil niet nee zeggen tegen een opdracht, omdat dat kan je ook je kop kosten op lange termijn. Ja. En het is gewoon te leuk om te doen. Ja. Maar goed, je wil ook thuis zijn voor je gezin en je vrienden en dergelijke. Dus ik ben altijd daar echt naar aan op zoek en ik ben nog zeker niet daar waar ik zou willen zijn, wat dat betreft. Nee. Ik weet nog niet of dat kan, of dat misschien een illusie is bij mijn vak. Maar goed, ik doe mijn best om in ieder geval overal daar te zijn waar het kan. En doordat je mensen in dienst hebt, kun je wel soms toch opdrachten doen op het moment dat je toch niet zelf daarbij aanwezig hoeft te zijn. Ja, dus daar ben ik wel steeds meer aan het doen. Ja. Dus dat ik dat dan toch niet ben, maar in sommige gevallen kan het niet anders. En ben je toch een weekendje bezig. Je zegt, het bedrijf zit in de flow, de ontwikkeling van video's online, dat gaat de eerste jaren ook nog niet stoppen. Nee, zijn er toch valkuilen of dingen dat je denkt van hier moet ik de komende jaren wel goed rekening mee gaan houden in mijn sector, niet zozeer bij je bedrijf, maar in je sector, dat we daar goed op gaan inspelen of voor waken? Ja, je merkt dat het wordt steeds laagdrempeliger om video te maken. Ja. Dus als je ziet hoe goed je iPhone al kan filmen, dan zou dat een valkuil kunnen zijn. En je merkt ook dat steeds meer jonge gasten die camera hanteren, wat super cool is, omdat je dan weer nieuwe talenten erbij hebt. En daar kunnen wij straks ook gebruik van maken. Maar dat kan ook weer de valkuil zijn dat jonge gasten video's gaan maken. En zul je zien dat het ook tegen een hele andere prijs is. En ook dat er nog steeds hele vette producties zijn. Dus dat er een soort van concurrent is, terwijl het een heel ander niveau zou moeten zijn. Maar ik weet niet, soms
ja, komen daar hele verrassende dingen uit. Ja. Dus van de ene kant die jongens in de gaten houden, want die zouden wel eens bij ons erbij kunnen komen. Van de andere kant kan het een gevaar zijn voor je eigen positie. Heb je een tip voor iemand die ook in de audiovisuele wereld wil stappen? Wat je zegt, van waar moet je zeker aan denken of doen? Ja, je kunt je geld maar 1 keer uitgeven als je gaat investeren. Dus ga goed naar wat je nodig hebt en wat je dus gaat aanschaffen. Want dat bepaalt ook al een gedeelte van bijvoorbeeld je stijl of je techniek. Ja. Dus let daar goed op. En ga er gewoon voor. En durf een beetje. En bereken het niet kapot. Want als je alles van tevoren gaat uitrekenen en berekenen, dan stoot je al op zoveel dingen waardoor je het niet zou moeten doen. Nee. En ik denk als je dat doet, dat er ook een soort van teken is dat je niet genoeg lef hebt misschien om te ondernemen. Dus je moet ook die sprong wagen. Oké, erin springen. Absoluut. Dankjewel. Jij bedankt.